Een amusementsorkest, zoals Andante dat is in feite een combinatie tussen het salonorkest en het amusementsgedeelte zit hem ik vooral in die oude doensmuziek die Andante speelt uit de jaren 20, 30. En dat is ik in Friesland wel uniek. Andante. In 1912 begon als net meer als een saneemd strijkje, groeide in de jaren na de oorlog uit tot een allround orkest. De jonge Rijn van Doel kwam er massaal op aan voor een leuk joentje uit. Maar de tijden verhoren. De bloeitijd van zulke orkesten luidt alweer 4 te bek in de vorige eeuw. Hoe is dat toch zo kaam? Op een gegeven moment kwamen de popgroepen en die speelden in de tinten, maar de dorpsfeesten en zo. En ja, toen is de noodzaak van die oude doensjongen, zat die er weer, ja, die is eigenlijk opgehouden te bestaan. En ja, dan zou de volgende vraag wezen, kunnen we Andante dan, gaat hij nog wel steeds terug? Ja, ik ben blij het ze dienen. Het oude café. Wat voor vlak gaat dit west? Daar ben ik binnen. Ja. Jouw betterhuis? Mijn betterhuis, ja. Maar toen weer het een café, hè? Toen weer het café het Veerhuis en nu is het een stil huis geworden. Het is heel anders, denk ik. En wat voor rol had dit café spelen voor Andante? Nou, voor Andante weer het heel wichtig, want toen ze repeteerden altijd in de Bobbenzeelde. En daarachter daar weer een sleepkamers, daar sleepten wij dan. Nou, toen weer tank treien, dus dat zal in 48 of zo west hebben. Het na de oorlog? Na de oorlog, ja. Ja. Nou, ben je ook naar skiën goed er binnen naar Utrecht? Ik ben heel benieuwd. Zeker eens even aanbellen. Hallo, ik ben Hendrika Woudstra en dit is mijn betterhuis hier. En ik wil ook graag eens even binnen zien hoe het nou verhoren is. Frans Felix, van harte welkom. Nou, even boven zien. Ja. Zo. Dit is dan de grote zaal, hè? Ja, dit is nu onze woonkamer. Ja. Nou, het plafond is nog hetzelfde, denk ik. Denk het wel, hè? Ja. Ja, ik denk het wel. Goh. Dat zijn ook nog echt die oude balken. Wat wie dit vroeger? De grote zaal, de grote zeel. Dit weer het plak Wie net voor brulhaften en dan repeteerde Andante. Op dit plak? Ja, op dit plak. En dan stond daar de piano, weet ik wel. En jij weer in de sleepkamers en daar sliepen wij dan. Een hele oude foto, het is een slechte oude druk. Dat wel, maar dat is van het orkest. Dan staan ze voor het café, voor de repetitieruimte, zeg maar. Dit is mijn mem. Die spelen toen ik al violen bij het orkest. En dit is een omke van mij, die spelen trompet erbij. Ik heb ook nog oude foto's gevonden in het album van Ucels. Dat is deze, dat ben ik. Van een oude café, mijn oude caféstoel. No? Ik kon er maar correct rennen. No? Van jouw ouders wien de café-eigenaren. Ja. Ja. En zo ben je ook uiteindelijk bij Andante te Loonekaam. Ja. Ja. Want jou zit je natuurlijk ook bij Andante. Ik zit ook bij Andante en ik speel hier eerste viool. Dus het startpunt van Andante wie op dit plak. Ja, dat wie op dit plak. Hier waar het historisch kreeg. Hier wat, ja. Tja. Het doet wel wat, hè? Nou. Het doet wel wat. Nou, ja. Het idee, hè? Kun je wel rustig op de bank zitten dan? Ik hoop het wel. Ik hoop het wel. En dat ik kan slapen als ik dat allemaal weet, hè, nu. Ja. Mijn huid speelt hier bij Andante. En ik weet nog maar een famke van 15 ongeveer. En die zei, nou, dat is nog wel goed genoeg spelen, kom bij mij, kies voor mij. En zo ben ik gekomen. Nou, toen was ik het eigenlijk bijna net tevreden, want dat mag je eigenlijk net vregen een vrouw. Maar nee. Hoe jong ben je jou? Ik ben van 10 jaar en 15. Van jongetje 15? Ja.
Dus zij even makkelijk snel omrekenen, dus je bent 22. Precies. Wat maakt het nou zo mooi om bij Andante te spelen? Nou, de leuke sfeer die er is, de vriendensfeer. Het is hier ontzettend gezellig. Wat vind je ervan als je de jongste bent dan? Daar verneem ik niks van. Oh. Daar steen ik helemaal net bestil. Ik vind het gewoon machtig mooi. Je hebt mij nou een muziekmaatje. Ik vind, dan is het, ja. Hoe haast de continuïteit er een beetje in van zo'n orkest als het jongste lid al in de 40 is? Vooralsnog gaat het steeds wel goed. Ik maak me wel zorgen, maar het lost me wel weer op. Wol Andante dat er geen jongere mensen bij had? Jonger dan 40 bedoelst? Ja, ja wel jij, maar in de praktijk dan gebeurt dat gewoon niet. Meestal zie je toch een beetje in een eigen leeftijdsgroep. Toen ik hier Fjouwerlien kwam, toen werd het eigenlijk een orkest wat nog spelen in de rusthuizen vooral. En het weer vond ik een beetje indutten. En ik heb geprobeerd om dat met al mijn energie een beetje op te kalfateren en om weer wat nieuwe energie erin te brengen. Nou, we hebben het proberen om wat andere projecten te doen. We hebben muziek spelen bij een stomme film. Dus dan zet hij zelf dan een heel beetje oors op elkaar. Nou, oors weet, ja, dat is een bejaardenorkest en dat is niks meer, maar nee, het is zeker wel een levendig orkest. Wij gaan terug met maar bezig binnen, maar een heel soort plezier. Want, ja, dat heb ik nog net zeggen, maar Andante is een heel grappig stijl meisken. Nog 100 hier erbij? Ja, nou wel 100 erbij, dacht ik. Dan ben je al 122. Ja, nou ja, dan speel ik misschien nog. Ik weet het niet.